Na de landing in Normandië verloopt voor de geallieerde troepen de verovering van Frankrijk en België zeer succesvol. Het Duitse 15e leger, dat bestaat uit 90.000 soldaten, slaat min of meer op de vlucht naar het noorden voor dit snel oprukkende leger. En snel gaat het. Op 3 september veroveren ze Brussel en de volgende dag valt Antwerpen in geallieerde handen. In Nederland worden ze dol en verwachten ze bij dit tempo al op dinsdag 5 september bevrijd te worden. Dolle dinsdag! Maar de geschiedenis leert ons anders. Op hun ontsnappingsroute ligt voor de Duitsers de Westerschelde. En die proberen ze over te steken bij Terneuzen, maar vooral bij Breskens, waarvan u hier de beelden ziet. Met alles wat varen kan, nemen ze de oversteek. Lang niet alles kan mee, ook deze paarden niet. Die hebben de Duitsers onderweg toegeëigend voor het vervoer van hun spullen. De 9-jarige Jaap Keimel, hier rechts op de foto met zijn broertje, heeft het allemaal voor zijn ogen zien gebeuren. Chaotische toestanden, en daar bleef het niet bij. De gebeurtenissen van die 11 september zouden zijn latere leven voor goed bepalen. Het was de maandag. Het was een hele mooie dag. 11 september. De mensen waren vrij, want het was al dinsdag geweest. Het was een moeilijke periode. Wij als kinderen speelden hier aan die dijk. Dat stond vol met oorlogsmateriaal, Duitsers, make-up, alles wat reed, en fietsen en paarden. Het was verschrikkelijk. Dus op een gegeven moment waren we daar ook aan het graven. Het was schijnbaar ook een eenmansputje aan het graven, want dat waren ze allemaal, de rest van de weken was dat gebeurd natuurlijk allemaal. Die Duitsers hadden zich ingegraven. En ja, dat kind spelen daarna natuurlijk. Terwijl de kinderen spelen, gaat het inschepen in de haven gestaag door. Uit angst voor geallieerde luchtaanvallen leggen ze in de haven rookgordijnen aan. Een voorzorgsmaatregel die niet te vergeefs zal blijken. Op een gegeven moment dan zie je en dan hoor je dat er van die kant, van het zuidoosten kwamen er vliegtuigen. En op een gegeven moment zijn we allemaal naar binnen moeten vluchten. Want daar kwam wat uit. Maar wat kwam eruit? Als je nooit geen bombardement meegemaakt hebt, dan weet je niet wat er gebeurt. De inwoners van Breskens worden totaal verrast. Ze hebben amper de tijd om een schuilplaats te vinden. Bovendien wilden de meeste mensen hun huis niet nog eens een keer verlaten, want daar hadden ze slechte ervaringen mee. Mensen waren niet allemaal naïef, want de mensen waren 40 keer weggegaan. Ze waren teruggekomen en het was allemaal gerenoveerd. De Fransen hadden de konijnen geslacht, de varkens geslacht, de stoel kapot gemaakt, gestolen. Dus die mensen waren niet zo rap meer om weg te gaan. Dus ja, dus we waren gebleven. Mijn moeder had ook een kamer bestaat in het hoofdplaat. Daar zouden we naartoe gaan, maar ja, dat wordt allemaal uitgesteld. Want het was nog niet nodig. Dus toen op een gegeven moment, we waren daar net binnen en dan viel die bom. Het is iets verschrikkelijks. Dat is allemaal zwart, dat is allemaal vies, dat is allemaal stof, dat is een hel. En dan kom je, dat ding gaat over is en dan ben je opnieuw. Want ze hebben op die dag 93 ton bom gegooid. Mijn vader was gewond, ik was een broer, was van de luchtdruk dood, mijn zusje was dood. De hang lag bij ons, we hadden een tamelijk groot huis. De hang lag vol ook met mensen die aan dood waren. Of nog stervende waren. Dan ben ik weggelopen. Kwamen hier, net buiten de deur zat een vrouw en een waterputje, had een baby bij haar. Willen die meenemen, dus die hebben me meegenomen. Dus wij zijn dan gevlucht naar Slijkplaat. Mijn vader is s'avonds daar gekomen op een boerenkar aangevoerd. Toen wisten ze dat er 2 doden waren bij ons. Mijn zuster die was gewond, die had hier een gat in de rand en de hele leven ze eraan zo krom blijven staan. Die is daar ook totdat ze van de 20ste jaar tot de 83ste is er ook mee geleefd. Dus bedoel, die had altijd ook invalide geweest. Mijn vader die is dan naar het ziekenhuis gebracht. Die had een zware verwonding aan zijn been. Dat been is afgezet. Een geweldige ding dat we mensen invreten.
Dan doen we de eigenlijk nog van wakker. "14 minuten duurde het bombardement, dat aan 184 burgers het leven kost. De eigenlijke slag om de Schelde moet dan nog beginnen. Dat gebeurt op 13 september. Vanaf de zuidkant van het Belgische Leopoldkanaal openen Canadese troepen de aanval op de Duitse stellingen aan de overkant van het kanaal. Het Duitse verweer is ongekend fel, waardoor de Canadezen zich terug moeten trekken. Op 6 oktober proberen ze het opnieuw, nu met inzet van vlammenwerpers. Met honderden stukken geschut vuren de Canadezen de hele dag op de stellingen van de Duitsers aan de overkant. Op alle plaatsen waarvan ze vermoeden dat er vijanden zitten, wordt er door de geallieerden geschoten. Voor bijvoorbeeld de inwoners van Ede en Aardenburg is deze slag een ware hel. Een week lang liggen ze onder vuur en brengen ze de tijd in schuilkelders door. Ook Madeleine Scherbijn uit Aardenburg. In oktober 1944 is zij 24 jaar en hoogzwanger van haar derde kind. Die morgen wemelde het van de vliegtuigen. Dan zijn er hier in Aardenburg de eerste bommen gevallen. Bij de eerste weeën gaat haar man op zoek naar de Baakster. Madeleine vlucht intussen naar haar schoonouders met haar 2 kindjes. Mijn schoonouders zouden niet hebben dat ik bij die Duitsers daar alleen was. Want de SS'ers waren ondertussen vlak voor ons huis komen zitten. En heel het Ruiterkwartier weer gebombardeerd. Wij woonden onder de grote kerk waar het afweergeschut stond, dus dat werd bestookt. Haar man komt onverrichte zaken terug. De Baakster uit Ede is zelf gevlucht uit haar woonplaats. Er was wel een kraamkelder ingericht in Aardenburg. Maar daar mocht ik niet in, want ik was katholiek en die katholieke dokter mocht daar niet in komen. Toen was het hier in Eindhoven zelfs zo sterk dat de protestant niet bij je katholiek achterbrood ging en de katholiek niet bij je protestant. Die deed niks voor elkaar, hè. Dus dat was het ergst van al. Gelukkig vindt Madeleine, die dan volop weeën heeft, een ander keldertje op de markt. Niet groter dan 2 bij 2 en van boven al kapotgeschoten. Mijn schoonmoeder zou met me meegaan, want ik had niemand die op me kon gaan. En we kwamen op de markt aan en toen begonnen de mensen uit de kaders, die begonnen allemaal te kijken wat of er gaande was. En de buurvrouw van het Ruiterkwartier zei tegen mijn schoonmoeder: "Ga iemand terug naar die kindertjes, maar ik ga nu helpen." En die is dan bij me gebleven. En dan begonnen ze s'avonds ook zo te schieten. Maar dokter de weduwe woonde dan maar een huis tussen vanaf. Dus die hebben we geholpen. Om 9 uur is dat kind geboren. Maar we hadden geen water, geen koud, geen warm water, we hadden niks. Dus wat kon die Baakster doen als we ons een beetje schoonwreven en ons dan maar leggen. De volgende morgen hadden we nog geen water natuurlijk. Maar 's morgens, het was nog maar 1 uur of 8, dan kwam er al iemand met een paar koppen koffie. En toen bakker Evers, die woonde vlak naast dat kadertje. En die zette het toen niet brood uit de oven haalde, een half emmertje water er in zijn oven. Dan was dat warm genoeg om die baby en min te wassen. Beschietingen, bombardementen. Aardenburg stond in brand. Het was een vuurzee. Op 9 oktober weer granaten. Madeleine Scherbijn is onder de stenen trap van het nauwe keldertje gekropen. De baby dicht tegen haar aan. Toen die avond als dat gebeurde, dan kwam de fosfor en het steen voelde je op je hoofd en je schouders zakken. De fosfor zat in onze mond. En ik dacht, oh, die baby die is dood. Ik deed zijn mondje open en ik spoor in en kwam. Ik zei, oh, het leeft nog. En ik hoorde voetstappen komen. En ik riep, hulp, hulp. En die zegt, ik ben Bram Evers, ik kan er jullie niet uithalen, maar ik kan hulp. Terwijl hij dat zei, kwam Tarzan aangelopen. Een hele beroemd, zo van 22 jaar, maar een hele beruchte. En die zei, ik haal er jullie uit, maar die kon er ons niet anders uithalen als de dat gat van die granaat. Die haalde midden eerst uit en bracht me naar de Rode Kruiskade. Die was op de mat, waar of 0 lekers woont.
Maar daar kon ik ook niet komen, want daar mochten ook geen kraamvrouwen in. Alleen al zieken en dat was voor besmetting. Dus die deden deken rond me en die zetten me maar op de trap. De mensen die dat niet meegemaakt hebben, die weten dat niet. Ik bedoel, als ik, die weten niet wat iemand je zijn leven meedraagt. Dat ben je op school bij, dan nodig ben je op school bij door achter de gracht. Maar bedoel, die stress die aan de kind dan oploopt, ja, die moet ook verwerkt worden en dat werd niet verwerkt. Tegenwoordig is er voor elke gelegenheid dat er gebeurt, is er bijstand van, ja, noem maar op. Hey. Dat is maar allemaal hulp, want toen was er geen hulp. Dat is de mensen die aan het allemaal meegemaakt hebben, die spraken er niet over met elkaar. Maar ieder gezin had een probleem. En dat probleem was zo groot dat we er met allen niet over praten. De slag om de Schelde, die begint in West-Oost-Vlaanderen. Een slag die achteraf door Duitsers en door Canadezen vergeleken wordt met de landing in Normandië. Een slag met heel veel doden. Een slag met ongekende materiële schade. Een slag waarvan de pijn tot op de dag van vandaag voelbaar is. Lachen. Wij kunnen nooit meer lachen, zoals hij moet lachen. Heb ik het tegen een nichtje verteld en dan denken ze, ja, wat vertel je nou? Maar je lacht toch? Hey? Maar je lacht niet op die manier hier. Zoals je moet.